Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve tijden. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Joet vervolgen we de liftwedstrijd van het strand van Makkum naar het bosk van Beestersweg. Het rent voorspoedig met team 1. En hoe zou het aanrennen met team 2? Omdat het nu tegenwoordig allemaal van dat ellende daar is. Met IS en zo. Ik durf er niet heen te gaan. Denken ze dat ik een aanhanger ben of iets anders? Oh, dat is echt naar. Dat is, geloof mij, dat is echt naar. We met Ruud. Thanks? Ja, begint de baan, jongen. Nee, dit is niet goed hoor. Nee. Nee, beter geef de Ruud. Ja, was het eruit? Ik wil de Ruud. Ik vertrouw het niet. Doei! Wacht even, wat een vent joh. We hebben wel... Oh shit, nou heb je papier er nog in. Wat voor papier? Wie doos? Nou, we ben je bij een tankstation. Wat zeg je? Ja. Hoi Lindsay. Hoi, Rielle. Ah, oké. Maar waarom lift je naar Groningen dan? Jij komt mij heel bekend voor. Heb jij toevallig ooit vroeger, ik denk toen jij 15 of 16 was, ben je toen op vakantie gegaan naar... Nee, Ja, niet. in Schaap. Dat ben je! Waar is landgoed? Blauwswald. Ja. Ja, Groningen, trottoir. Ja? En dan 500 meter via de rugs. Vrouw, weet je waar Lauswold is? Ja, gewoon hier rechtdoor. Nou, nog zeker een kilometer. 4 minuten bezig. Nee, nergens om, maar die auto's moeten toch wachten voor ons. In principe wel, maar doen ze niet. Dat zijn ze. Hier. Haha, jongens. Jullie hebben gewonnen. Haha. Hey, super. Hartstikke bedankt. Tot thuis. Nou, je sjuggen, het is al pikken donker. Maar team Ian, wij hebben won. Nice. Ja, je kan niet in 2 minuten, maar wel in minder dan 2 uur van het strand naar het bos liften. En dan kom je zelfs maar alle liefdes uit Tsjechië, het zijn dus van alles kind. Er staat ook een mooi verhaal voor u. Let het dus weten op de Facebookpagina. En waar weet je, wij daar volgende week maar aan de slag. Tot dan.